Hallo leukers van over de ganse wereld. Had je de update al gezien van de fans? Hoe die allemaal vandaan komen? Wordt meer een sloer op de pagina. Ik hoop dat je je geamuseerd hebt bij Acom FNV. Bedankt dat je fan bent en hoop ik nog diks aan het lachen te maken samen met de slappe van Dion. Ik gewoon regelmatig liefdes volgen hij bij Facebook voor nieuwe foto's en video's. Als je een reactie plaatst, dan vinden we het alleen maar hartstikke leuk. Merci alvast. Als je zelf nog suggesties zult hebben, dan zijn ze meest welkom. Laat de huur omstreken en iedereen die fan is fan over de ganse wereld. Op Kloete omstreek, foto's en video's, soms muziek, vlogs, briefvragen, puzzels, hij kan bijna alles. De gezelligste Facebook fanpagina van Limburg. Maak ik fan. Bedankt voor uw aandacht. Dit was weer eens een video. Geniet van uw dag, fijn weekend alvast en tot snel bij Acom FNV.